Welkom terug. Tijd voor het weekoverzicht van het Zeeuwse nieuws. Kijk mee naar Zeeland de Week van dag tot dag. Nooit eerder was er zo'n tekort aan medicijnen als nu, merken vele Zeeuwen. Irene Duijnen uit Schravenpolder ervaart bijna elke dag de gevolgen van dat tekort. Ze slikt gemiddeld 15 pillen per dag, tenminste als die er zijn. Omeprazol en sulcrofaat voor de maag. Dan voor de bloedvaten. Tirax voor de schildklier. En Isodol voor de darmen. Zomaar enkele van de medicijnen die Irene Duijnen uit Schravenpolder slikt. Nu het medicijnentekort in Nederland groter is dan ooit, merkt zij dat in haar voorraad. Duijnen is reuma, maaglever en darmpatiënt. En ze krijgt steeds vaker alternatieve pillen die allerlei vervelende bijwerkingen hebben. Gelletjes van de oogarts. En deze is voor de cholesterol. Nee, vooral natuurlijk met de darmen en dergelijke. Dat is heel gevoelig. En met de ooggel, idem dito. Dan denk je van, nou ja, ooggel is ooggel. Maar ja, dat was toch heel vervelend. Je 's morgens met je krolletjes in je oog en mazig zien als je het opsmeerde. En nu heb ik gelukkig weer het eigen merk, maar het was een hele maand niet leverbaar. Duijnen is niet de enige. Het tekort aan medicijnen is groter dan ooit. Het kwam vorig jaar bijna 2300 keer voor dat een medicijn landelijk minstens 2 weken lang niet verkrijgbaar was. In 2022 was dat 1500 keer. En het gaat steeds vaker om gewone, vaak gebruikte medicijnen. Bijvoorbeeld voor hart- en longpatiënten. Of om antibiotica die niet te verkrijgen is. En dat komt weer doordat apothekers nauwelijks voorraad hebben. Ze moeten wachten op medicijnen die van ver komen. Uit China of India. En wat Duijnen verder tegen de borst stuit, de hoeveelheid aan medicijnen en hulpmiddelen. Bijvoorbeeld bij incontinentiemateriaal. Dus nu in dit geval brengen ze van de apotheek met PostNL brengen ze zo'n doos. Nou ja. Nou ja, en dan zeggen ze van, ja, als je niet zoveel afneemt, ja, dan krijg je het niet meer vergoed van de verzekering. Je moet zoveel afnemen, dan wordt het vergoed van de verzekering. Terwijl je zelf, ja, als nuchtere en zuinige Zeeuw er anders over denkt. In de Oosterschelde drijft veel plastic afval van bedrijven. Slecht voor het milieu, maar wie ruimt het op en vooral ook wie betaalt dat dan? Daar is nu een oplossing voor. Meerdere bedrijven rondom de Oosterschelde, zoals oesterbedrijven en kwekerij Kingfish, trekken de portemonnee. Op die manier kunnen vrijwilligers van de Bende van het Strand het water van de Oosterschelde nog beter schoonmaken. Trots op jullie nieuwe aanwinst? Heel erg trots. Ja, super. Waanzinnig. We gaan het doen gewoon. De Vries wilde graag een nieuwe stap maken in het schoonhouden van de Oosterschelde. Hij is daarom op zoek gegaan naar een sponsor en heeft contact gezocht met Kingfish. We hebben overlegd over wat er allemaal toevallig allemaal in het water is gevallen door een hele berg bedrijven. En dat ik dat wel wil opruimen als hun dan beloven om het een beetje schoner te gaan houden. Ja, en die samenwerking was heel erg snel gewoon. Het bedrijf hoefde niet lang na te denken over het voorstel en heeft de nieuwe boot van de Bende in zijn geheel gesponsord. Dat is een leuke groep mensen die goede dingen doen. Die helpen de Oosterschelde plastic en andere vervuiling van het strand te halen. Die jongens doen goed werk en dat vinden wij leuk. De reden dat de Vries Kingfish heeft benaderd ligt aan het feit dat er 2 jaar geleden per ongeluk een grote hoeveelheid plastic filters in de Oosterschelde is beland. Die jongens van de Bende van het Strand vinden helaas nog steeds wat van die ringetjes. En dat vinden wij zelf ook als wij een keer in de 3 maanden zo eens een clean-up doen. Dus zij helpen om die laatste ringetjes te verwijderen. Dus ja, dat is een goede zaak voor ons. De boot wordt ingezet om vanaf het water de oevers te controleren. Maar ook om met behulp van een groot net allerlei plastic uit de Oosterschelde te vissen. Dan gaan we elke week varen, eens kijken wat we ophalen. En dat moet na een jaar dan een stuk minder zijn als iedereen belooft beter zijn best te gaan doen. Ook de oestersector krijgt regelmatig het verwijt dat zij de Oosterschelde vervuilen met plastic. Reden voor de Nederlandse Oestervereniging om ook een duit in het zakje te doen. Dat hebben we dus gedaan omdat die Bende zich ook inzet om ook die Oosterschelde schoon te houden. En zij maken dan een deel schoon, dat is meer aan de kant van de Noordzee. En dan hebben we ook nog iemand zelf die we inzetten.
En die we inhuren en die de andere kant, aan de kant van de Oesterdam schoonhoudt. En zo wordt heel de Oosterschelde een stukje schoner. En daar heeft iedereen baat bij. Wij gebruiken water van de Oosterschelde. Dat is natuurlijk uiteraard in ons eigen belang dat de Oosterschelde erg schoon is. Wij reinigen al ons water als het weer teruggaat. Dus wij vinden het heel belangrijk dat die Oosterschelde schoon is op alle manieren. Zeg maar. Dus dat is voor ons levensbloed. Zeg maar. Dat is voor alles belangrijk, maar natuurlijk in eerste instantie voor de hele ecologie in dat gebied. Maar ook omdat wij erin produceren. Wij kweken onze oesters daar, dus voor ons is het ook belangrijk dat die schoon en gezond blijft. Het is de bedoeling dat de boot 1 keer per week gaat varen, maar daar heb je wel een vaarbewijs voor nodig. En daar wordt hard aan gewerkt. Ja, bijna. Daar ben je mee bezig? Ja, ik ben de eerste keer gezakt. Ik moet nog een keertje op, maar er zijn er al een paar die wel geslaagd zijn. We hebben al de cursus gedaan, dus kom goed. 3 nieuwe wethouders zijn dinsdagavond geïnstalleerd in het Belfort in Sluis. Eind vorig jaar klapte het college nadat de VVD-wethouder werd weggestuurd door de gemeenteraad. Er zou niet met haar te werken zijn. Nu, 5 maanden later, is er een nieuw college met een 4e onafhankelijke wethouder. Dat betekent eigenlijk dat ik geen partij achter me heb staan, dus er is ook geen politieke achtergrond hier. En dat maakt dat ik vooral verbinding moet gaan zoeken en daar zie ik enorm naar uit. De nieuwe wethouders hopen dat de gemeente weer in rustiger vaarwater komt. Maar er was dinsdagavond wel al gelijk kritiek vanuit de raad. Of die 4e wethouder nou wel echt nodig was. Na jaren eindelijk duidelijkheid. Het waterpark Veersemeer bij Arnhemuiden mag uitbreiden met honderden vakantiewoningen. Dat heeft de Raad van State bepaald. Voor omwonenden betekent dat aanzienlijk meer drukte. En voor de blije projectontwikkelaar dat hij eindelijk kan gaan bouwen. Ja, fantastisch. We hebben zoveel werk erin zitten dat we hebben, ik geloof, inmiddels 47 milieuonderzoeken gedaan. Iedere keer weer opnieuw als er vragen waren of twijfels over. Dus dit is wel loon naar werken, voelt het. Waterpark Veersemeer, een recreatiepark van 57 hectare dat wordt vernieuwd en waar ook nog eens 32 hectare bij komt. Er werden 13.000 handtekeningen tegen het plan verzameld en een aantal omwonenden stapte zelfs naar de Raad van State. Ze zijn bang voor aantasting van hun leefomgeving, onder andere door meer bebouwing, meer verkeersdrukte en luchtvervuiling. Maar de Raad van State veegt die bezwaren nu van tafel. Ja, dat is natuurlijk noodlijk voor degenen die bezwaar hebben aangetekend. Je gaat niet voor niks naar de Raad van State. Dat is best een langdurige procedure. Er zijn vrij veel juridische kosten aan verbonden. Dus ik kan me best voorstellen dat die mensen teleurgesteld zijn. Het heeft allemaal erg lang geduurd. De eerste plannen voor vernieuwing en uitbreiding van het recreatiepark werden al in 2018 gemaakt. Er kwamen veel inspraakavonden en in 2021 ging de gemeente Middelburg akkoord met het plan. In datzelfde jaar stapten de omwonenden naar de Raad van State. Maar het duurde tot 2023 tot de zaak werd behandeld en de uitspraak werd een aantal malen uitgesteld. Het lange wachten heeft voor veel spanningen gezorgd, zowel bij voorstanders als bij tegenstanders. Maar nu is er duidelijkheid. Waterpark Veersemeer mag vernieuwen en uitbreiden. En die duidelijkheid is prettig voor iedereen. Eigenlijk 3 jaar geleden is de bouwvergunning verleend en we hebben 3 jaar moeten wachten op een goedkeuring van de rechter. Nou ja, het is natuurlijk fantastisch dat het op alle punten goedgekeurd is en het plan door kan gaan. Ook goed voor Arnhemuiden, want we worden op dit moment geconfronteerd met een camping die staat te verpauperen. Daar is niemand mee gebaat. Plus dat 3-Star heeft gezegd dat ze zoveel mogelijk gebruik willen maken van lokale ondernemers en lokaal personeel. Kan ik me heel goed voorstellen. De Arnhemuidenaars staan bekend om harde werkers, gedisciplineerd ook, die hele hoge kwaliteit afleveren. Volgens de bezwaarmakers is er geen markt voor nieuwe vakantiewoningen. Maar dat hebben ze volgens de Raad van State niet hard kunnen maken. Ook zijn de geplande nieuwe woningen duurzaam genoeg volgens de Raad. Er is dan ook door 3-Star veel gedaan om het plan aan te passen aan de wensen van natuurorganisaties. We zijn eigenlijk als een van de eerste begonnen met de Zeeuwse Milieufederatie en Staatsbosbeheer en Natuurmonumenten om te kijken of we dit plan toch groener konden maken en natuur inclusief heet dat dan. En dat is gelukt. Er komen 450 woningen minder, dat scheelt een stuk. Het terrein wordt ook een stuk groter. Dus de natuurwaarden worden ook zoveel mogelijk gerespecteerd. Dus dat zijn allemaal voordelen. De uitspraak van de Raad van State betekent niet dat het nieuwe waterpark snel gerealiseerd zal zijn. Door strenge stikstofregels moet de bouw gefaseerd plaatsvinden. En dat betekent dat het nieuwe park pas in 2032 klaar is.
Het was nog volop in bedrijf. Het drugslab dat is ontdekt in Burghaamstede. Er werd amfetamineolie gemaakt voor speed. Ook nog op het moment dat een arrestatieteam de loods aan de Meeldijk binnenviel. De politie is verrast over de grootte van het lab. Ja, het gaat om echt veel drugs. Het hangt natuurlijk altijd af van wordt er dag en nacht gewerkt, zijn alle ketels in gebruik. Dus het is altijd een beetje moeilijk te zeggen. Maar in dit lab kan per week 3.000 tot 5.000 kilo speed worden gemaakt. Of in ieder geval de basis voor zoveel speed. Dus dat is echt een flink lab. 3 mannen waren in het lab aan het werk toen de politie binnenviel. Het zijn dertigers. 1 uit Tilburg, 1 uit Urk en 1 zonder vaste woon- of verblijfplaats. Tot hier en niet verder. Dat is het pleidooi van de dorpsraden van Borselen, Nieuwdorp, Leeuwendorp en 's-Heerenhoek. Ze willen niet dat de haven en industrie van het Sloegebied steeds dichter naar hun dorpen kruipt. Desnoods wordt dat bevochten tot aan de hoogste rechter. Volgens de dorpsraden van Borselen, Nieuwdorp, Leeuwendorp en 's-Heerenhoek is dit punt bij de Westerschelde-tunnel een goed voorbeeld van hoe dicht het Sloegebied van Vlissingen-Oost al bij hun dorpen is. Er komt misschien nog veel meer bij. 2 kerncentrales, een ammoniakopslag en een groot parkeerterrein voor vrachtwagens. Een duidelijke bedreiging voor de leefbaarheid in de omliggende dorpen. Als je ziet dat we er al zo dichtbij zijn en dat het landelijk gebied van de gemeente Borselen ook zo dichtbij is, zijn we daar heel bang voor. Ja. En ook natuurlijk het tolplein, als het tolvrij wordt, komt er hier nog meer verkeer. We merken het ook aan het geluid. Dit gaat 24 uur per dag gaat dat door. Altijd, dag en nacht. De Sloedorpen stappen desnoods naar de Raad van State als het Sloegebied verder naar de dorpen kruipt. De Defensie is ook aan het zoeken naar nieuwe treinen om te oefenen. Nou, daar worden wij ook weer in genoemd. Dan zeg je ook van ja, op een gegeven moment, ja, vol is vol. Het is misschien een raar begrip, maar het kan wel eens zijn dat je zegt van ja, hier ligt voor ons de grens. Want wij wonen hier allemaal nog prettig en dat geven we ook allemaal naartoe en dat willen we zo houden. Dus dan is de Raad van State uiteindelijk toch een optie? Als dat noodzakelijk is, dan gaan we daar naartoe. Jazeker, dan gaan we naar de Raad van State. Ja. Ja, wat moet ik me daarbij voorstellen? Dat we daar tegenin gaan. Dat het in ieder geval aan die kant blijft. Dat het niet verder gaat. Niet verder dan de huidige grens van de Sloeweg. De doorgaande weg tussen Walcheren en de Westerschelde-tunnel. Daar moet het industriegebied achterblijven, vinden de dorpen. Ook al gaat het bij veel nieuwe plannen en uitbreidingen om bedrijven die de industrie juist willen vergroenen. Met elektriciteit in plaats van vervuilende fossiele brandstoffen. Bij energietransitie heb je nodig. Je hebt hoogspanningsstation nodig. Je hebt kabels die hier komen, heb je nodig. Alleen, het komt allemaal hier. Verdeel nou de druk die hier in Vlissingen-Oost komt. Verdeel die eens wat beter over Nederland. Uiteindelijk zijn wij ook allemaal voorstander van de hele energietransitie. Want we willen het allemaal groener en beter voor het milieu krijgen. Het nadeel is natuurlijk wel, als we daar die elektriciteitsverbindingen voor nodig hebben. We willen wel inspraak hebben van waar ga je ze dan leggen en hoe ga je ze dan leggen. Een goed voorbeeld is natuurlijk de nieuwe verbinding naar Zeeuws-Vlaanderen. Uiteraard, wij gunnen die mensen ook de stroom, dus daar moet een leiding naartoe. Alleen willen we wel graag de inspraak van waar komt die leiding dan te liggen. En bijvoorbeeld ook, is dat nou echt niet mogelijk om die gewoon ondergronds te doen. Het zonnetje begon gisteren weer te schijnen en dat is natuurlijk fijn, maar de lente begint zo wel erg vroeg. En dat betekent dat ook veel dieren vroeger actief zijn, zoals de teken. Als u graag in de natuur wandelt, let dan goed op. Afgelopen februari was de allerwarmste februarimaand ooit gemeten, waardoor de teken vroeg in het jaar actief zijn. Niet alleen februari was warm, het was sowieso een zachte winter. Dat betekent dat volwassen vrouwtjes, die op het moment dat die volgezogen zijn, dan zitten daar 1000 tot 2000 eitjes in. Ja, die overwinteren dan hier in de strooisellaag of in het gras of in de varens. Ja, normaal vriezen die kapot, maar met deze winters gebeurt dat veel minder. En dan zijn ze er nu, want het is lekker weer. Dat kan wel zo zijn, toch is het uitermate vervelend voor natuurliefhebbers. En zeg nou eerlijk, wat voegt zo'n klein beestje eigenlijk toe? We kunnen ze dus niet gewoon verbannen. Nee, zou ik niet doen. Nee, ik snap dat sommige mensen dat absoluut wensen, want je kan er heel ziek van worden. Maar ze hebben gewoon een rol in het ecosysteem. We moeten er maar mee leven. Goed oppassen dus, want een tekenbeet kan je heel ziek maken. Maar hoe vaak gebeurt dat eigenlijk? 1 op de 5 teken kan een ziekte overbrengen, de bacterie Borrelia. En die is op zich goed te behandelen als je er op tijd bij bent. Maar mocht je te laat zijn of mocht je sowieso fysiek wat minder goed in elkaar zitten, dan kan je er echt goed ziek van worden. En dat maakt het wel een heel vervelend beestje. En nu al een teek zien betekent ook iets voor de rest van de natuur.
Ja, je merkt gewoon dat alles gewoon vroeger is. Dus ook de teken, maar ook de vogels zijn eerder terug. En ook de vogels gaan eerder beginnen met een nestje bouwen. En de kikkerdrill is eerder. Dus alles is gewoon eerder. En ook teken. Kun je dat gooien op klimaatverandering? Ja, dat denk ik wel. Ja. En niet vergeten, na het wandelen altijd even afkloppen. Het gebeurt niet iedere dag dat je een brief krijgt van de premier van Nederland. Maar de Oekraïense ouders Oksana en Alexander overkwam het. Want zij hebben hun pasgeboren zoon naar Mark Rutte genoemd. En die vindt dat hartstikke leuk. Dit is hem dan, kleine Mark. De premier schrijft in zijn brief aan de ouders dat hij best een beetje trots is. Dat het gezin reactie zou krijgen van de minister-president hadden ze nooit verwacht. Moeder zegt, ze hadden eigenlijk geen verwachtingen, want het is een hele hoge functionaris. En ze waren ontzettend blij verrast dat hij heeft een cadeautje toegestuurd. Toen Oksana in verwachting was, had het stel al verschillende namen in gedachten. Maar echt kiezen lukte nog niet. Ze konden heel lang niet beslissen wat voor naam zullen ze aan een kleine baby geven. Maar toen zagen ze op televisie president Zelensky samen met Rutte ontmoeting hebben. En toen dachten ze meteen, dat wordt de naam van onze baby. Zo is die beslissing ook genomen, ook vanuit hun dankbaarheid voor wat Mark Rutte doet en vanuit de dankbaarheid van het hele Oekraïense volk. Is ze niet bang dat ze er ooit spijt van krijgt? Nee, ze zullen geen spijt van krijgen, want zoals in de brief werd verteld, in de brief van Mark Rutte, dat de naam Mark betekent een verdediger. Dus dat is een mooie betekenis en ze zullen nooit spijt van krijgen. En die brief wordt binnenkort ingelijst en boven de tv gehangen, waar ze Rutte voor het eerst op hebben gezien. Dit was Zeeland de Week. Zometeen Zeeland Nu van deze zaterdag, dus het nieuws van vandaag in Zeeland. Tot zometeen zou ik zeggen en anders tot morgen en nog een fijne zaterdagavond.